Gaston Matodia, circa 1904, 1 december 2011. Grootopperhoofd der Aukaners, diplomatisch leider van formaat, groot redenaar. Gaston Sokoto Matodia werd circa 1904 geboren in Moitaki. In 1966 kozen de Aukaners hem tot hun Gramang grootopperhoofd. Gramang Gaston stond erop om eerst alle rituelen na het overlijden van zijn voorganger te voltooien en pas daarna door de overheid te worden beëdigd. Gramang Gaston leidde zijn stam op kundige wijze. Zijn wijs oordeel, welbespraaktheid en diplomatie zijn legendarisch. Hij slaagde erin om de tradities van zijn volk in stand te houden, maar hen ook te begeleiden in ontwikkelingen die zich voordeden op zowel stamniveau als nationaal niveau. En nataki mitaki gom, libisa mai musta konsani foshi. Daar sama potja pasida woko. En woko voor de mbesaka. Hij benoemde als eerste grootopperhoofd vrouwen in bestuursfuncties van de Marron-samenleving. Hij werd benoemd tot ridder in de Orde van Oranje-Nassau, officier in de Ereorde van de Palm, Chap Fellow aan de Yale Universiteit en officier in de Ereorde van de Gele Ster. De Aukaners kroonden hem in 2011 tot koning en zetten hem een gouden kroon op. In 1996 stelde de stichting Sabana Peti de Gamang Gaston Matodia Award in voor personen of instellingen die zich verdienstelijk hadden gemaakt voor Suriname en de Marron-gemeenschap.